secteur, les services offerts par le secteur à profit social font partie intégrante de nos vies. Les parents qui déposent leurs enfants à la crèche ou à l'école, les enfants qui confient leurs parents dépendants aux services de soins et d'aide à domicile, toutes personnes qui seront à l'hôpital, nous faisons tous appel aux services rendus par le secteur à profit social. En deze zorg- en dienstverlening is maar mogelijk dankzij de dagdagelijkse inzet van zo'n 660.000 geëngageerde medewerkers. Een verdubbeling ten opzichte van het begin van deze eeuw. De social profit is dus niet enkel een cruciale zorg- en dienstverlener, maar ook een zeer belangrijke werkgever. Investeren in de social profit draagt dus bij tot een gezonde sociaal-economische samenleving. Et le gouvernement fédéral a bien intégré ces données. Les moyens financiers qui ont été dégagés par le gouvernement fédéral pour nos secteurs dans le cadre du tax shift en témoignent. Mevrouw de minister, de eerste vraag die we aan u zouden willen voorleggen heeft betrekking op uw visie op het social profit model, de meerwaarde van dat social profit model voor samenleving, maar ook voor de economie. Wel, ik denk dat de sociaal profit belangrijk is ten eerste voor de mensen die hierin werken. Dat zijn er 500.000 in ons land. Maar ook voor de mensen die in contact komen met de tewerkstelling in de sociaal profit. Dat wil zeggen, men werkt vooral in ziekenhuizen, in bejaardentehuizen, in ateliers voor mensen met beperkingen. Dus het is eigenlijk toch wel een zeer belangrijk werk in onze maatschappij. Want het gaat veel om zorg en omkadering van mensen die hulp nodig hebben. Dus dat is zeker een model dat we zeker naar de toekomst toe nodig hebben. Gezien de vergrijzing zal er ook meer nood zijn aan mensen die zorg geven en die in zorg te werk gesteld zijn. Onze samenleving heeft behoefte aan uitklaring, aan oplossingen voor die ouderen, voor die gezondheidszorgen, voor diegenen die bijvoorbeeld op de arbeidsmarkt niet of onvoldoende mee kunnen. En daar is de rol van de social profit sector van zeer groot belang. En wij moeten daar ook als overheid en vanuit de politiek niet alleen met heel veel respect naar kijken, want de resultaten die de social profit sector op dit moment al heeft gerealiseerd zijn indrukwekkend, maar ik denk dat het model ook niet onder druk staat, maar wel moet uitgeklaard worden. Vandaar dat ik het belang van die social profit sector zeer duidelijk herken. Dat ik de oefening om het eens goed af te lijnen toejuich, dat we daar ook willen aan meewerken, maar dat in eerste instantie natuurlijk de sector zelf moet duidelijk maken waar staan we voor, waar is de toegevoegde waarde en in welke mate zijn we onderscheidend van andere modellen. Nous aimerions en fait concrétiser votre vision en se basant sur le dossier du tax shift. Pourriez-vous nous expliquer pourquoi le gouvernement a tout à fait décidé cette fois-ci de réserver une partie de ce budget pour nos secteurs également, contrairement à ce qui a été fait par d'autres gouvernements dans le passé? C'est évident que ça va nous délivrer beaucoup d'emplois qui seront créés ou qui seront préservés. Et vu le vieillissement, c'est très important qu'on peut encore investir dans des hôpitaux, des maisons de repos. Vous savez que pour le gouvernement fédéral, nous avons une priorité, c'est créer l'emploi, parce que c'est nécessaire aussi pour la sécurité sociale. C'est pour ça qu'on a décidé d'organiser une tax shift spécifiquement pour le secteur social, avec un montant énorme, de 477 millions d'euros. Aan de ene kant zijn we daar tevreden over als werkgevers dat de kosten gedrukt kunnen worden en dat we met die financiële middelen beter de zorg- en dienstverlening vrijwaren. Anderzijds, natuurlijk, sociale zekerheid is ook een belangrijke financieringsbron, vooral van de federale gezondheidssectoren. En is er altijd de vrees dat we die sociale zekerheid gaan uitrollen, waardoor de financiering van onze sectoren in gevaar gebracht wordt. Hoe ziet u dat?
Om natuurlijk het evenwicht in de sociale zekerheid te vrijwaren, dat is iets waar ik ook als minister van Sociale Zaken natuurlijk over waak. Hè. Dat ons duurzaam opgebouwd naoorlogse systeem geen gaten vertoont. Dus daar moeten dus, andere inkomsten komen. Dat is het mechanisme via de alternatieve financiering. Nu, de inkomsten in de alternatieve financiering, dat is natuurlijk, die komen uit andere zaken, die komen uit BTW, die komen uit heffingen. Dus de tax shift is eigenlijk een verlaging van lasten op arbeid, maar eigenlijk een shift is een verschuiving van lasten. Dus het evenwicht in de sociale zekerheid zal steeds bewaard worden. Wij hebben ons als regering geëngageerd om die sociale zekerheid verder van de nodige middelen te voorzien. Om die sociale zekerheid in evenwicht te houden. Maar het belangrijkste is dat mensen die een werk hebben, die bijdragen tot die sociale zekerheid, dat we dat maximaliseren. En dat is de oefening door de arbeidskost te verlagen, meer arbeid te creëren en daardoor de sociale zekerheid veilig te stellen. Dat is de redenering die achter die tax-shift zit, met heel duidelijk het engagement dat de sociale zekerheid niet in gevaar mag komen en dat we via andere instrumenten, mocht het nodig zijn, er kunnen voor zorgen dat sociale zekerheid in evenwicht is. Avec le dossier du tax shift, le gouvernement a pris sa responsabilité pour soutenir l'économie, l'emploi, la compétitivité. Il y a bien entendu aussi un rôle réservé pour les partenaires sociaux. En Belgique, on travaille toujours avec notre modèle qui est quand même unique de concertation. Et c'est évidemment qu'il y a toujours des rencontres quasi continues entre le gouvernement et les partenaires sociaux. Alors Unisoc, ce sont les représentants patronaux et là, c'est évident que quand on prend des mesures, il faut d'abord avoir une concertation avec les gens qui savent qu'est-ce qui est important sur le terrain, qu'est-ce qui est important pour nos employés et quelles sont les mesures qui seront productives. Mais quand même, je trouve que c'est important de aussi préserver pour le futur notre modèle de concertation sociale dans lequel Unisoc a quand même un rôle important à jouer. J'espère que Unisoc est bien placé pour réfléchir, évidemment, pour discuter au sein de Unisoc avec toutes les organisations, tous les membres qui sont actifs chez vous et donner, pas seulement pour vous, pour les membres, des visions pour l'avenir, des réponses qui sont très importantes, mais aussi pour nous, pour la politique. Investeringen die bestemd zijn voor de social profit zorgen voor een bevolking die inzetbaar is, weerbaar, goed opgeleid, actief, creatief en vooral in goede gezondheid. Donc investir dans nos secteurs, c'est investir dans une société et une économie saine.